Nou vindt de gemeente Enschede dat ze moeten bezuinigen op de poepveldjes voor honden. En wat vindt u daarvan? Ik vind het geen probleem dat die weggaan. En waarom is dat voor u geen probleem? Omdat ik het vies vind dat iedereen daar hun poepzakjes neergooien en het hangt en het ligt overal. Als er maar prullenbakken staan, daar is wel zeker een tekort aan. Ja, want als je hond gepoept heeft, ben je eigenlijk direct wel dat zakje kwijt. Dus het is wel fijn dat er meer prullenbakjes staan. Ja, er zijn een paar prachtige velden in Enschede en ik gooi ze in de auto. Ik rijd er wel naartoe, dat maakt me niet uit. Maar ze moeten niet allemaal weg. Het is wel wenselijk dat je inderdaad de veldjes hebt waar je hem uit kunt laten en waar ze kunnen poepen. Nou, ik vind dat iedereen gewoon de hondenpoep moet opruimen. Maar het is wel lekker als je een plek hebt waar je ze los kunt laten lopen. Nou ja, zelf vind ik de oplossingen er wel voor. Dat zeg ik als je een zakje bij je hebt. En ja, je kunt hem niet sturen. Als hij het doet, dan doet hij het. En nou ja, goed, dan zeg ik ruim het op. Persoonlijk maakt het mij weinig uit omdat ik gewoon de poep opruim en klaar. Bent u het ermee eens op het moment dat de hondenveldjes verdwijnen dat u ook minder moet betalen aan hondenbelasting? Dat ter compensatie zou dat inderdaad wel mogen. Maar ja, god, dat is ook vaak de discussie van hond wil, kat niet. En ja, wie bezorgt er vaak meer overlast? Hè, in de tuintjes en bij de deur. En daar, ja, daar is geen regeling voor. En eigenlijk van je ruimte, tenminste de poep op van je hond. Dan denk ik van god, ja, waarom moet je dan nu hondenbelasting betalen? Als zij er verder niks mee doen. Maar zou volgens u, als u gewoon het normale tarief aan hondenbelasting zou blijven betalen en daar zouden meer prullenbakken voor komen, is het dan wel oké voor u? Dan nog heb ik mijn vraagtekens erbij. Van je ruimt het op, er staan prullenbakken. Ja goed, als er wat meer komen, is er misschien wat meer handelingen gedaan worden. Maar op zich vind ik het, nee, niet. Van mij mag het er wel af.